Ja, heren, zoals je ziet is dit het duetje waar het over gaat. Waarom jullie hier zijn. En ja, lieve leed hebben we daarmee meegemaakt, zo'n 20 jaar. We hebben de hele wereld rondgereden. Niet altijd op de mooiste wegen, maar ook vaak bar slechte wegen. Van oorsprong ben ik een schipperskind. Ik ben op schip geboren, maar de oorlog heeft daar goed het eten gegooid. Dus dat varen, dat water en dat avontuur heb er eigenlijk altijd wel in gezeten. Dus dan ga je andere reizen ondernemen. Met het duiken, ik heb ook 30 jaar gedoken. Ook over de hele wereld, zeg maar. En dan ging je met stel kanuiten, dan huurde je een zeilboot in de Middellandse Zee. En dan ging je duiken en dan kom je op een wrak tegen wat nog niet ontdekt is. Ja, als er maar een beetje avontuur in zat en leuke dingen ondernemen. Ik heb een hekel aan de hele dag niks doen. Ik kan het wel, maar van oorsprong wil ik wel wat ondernemen. Ja. Je kan het overal zien, 8000, 7000, 17.400, 13.700. Dit is bijvoorbeeld een hele bijzondere rit geweest vanuit Band, uit de polder. Zo helemaal Petersburg, Moskou, Novgorod, Ekaterinburg. Ja, hier heb ik in gezwommen, dan leef je 25 jaar langer. Ja. Applaus. Ik zeg, dan ga ik nog een keer, voor alle zekerheid. En zo naar Beijing. Een geweldige rit. De andere hobby is historische sleepboten. Dat is dus het begin van de oldtimer. We lagen ergens met een groep boten en toen kwam er een man bij me aan boord. En die had zo'n trekser bij me, een hele komische kerel. En of hij een dagje mee mocht varen, nou prima. En een poosje later belde hij me op. Hij zegt, Piet, heb je zin om mee naar Moskou te gaan? De Millenniumrit. Ik zeg, oh, ik zeg, waarmee dan? Hij zei, ja, met mijn kattenrug. Ik zeg, oh, dat is wel leuk, denk ik. En zo is het dus eigenlijk begonnen. Ze vragen wel eens van, hoe duur kost dat? Ik zeg, hoe duur? Ik zeg, het kost gewoon vreselijk veel geld. Ik zal je een voorbeeld geven. 13.700 kilometer, dat is 13.700 minuten rijden. En iedere kilometer is €1. En ik heb heel hard gewerkt ervoor. Ze zeiden wel eens, ik was met 55 met pensioen. Heel mooi. Ben je nou weer bezig? Ik was van 's ochtends tot 's avonds aan het werk, die sleepboten opknappen, auto's. Gewoon om geld te verdienen. Ja, wat moet je met dat geld? Ik zeg, de wereld is zo groot, die wil ik zien. Nou, het is me gelukt. Ik ben ruim 20 jaar bezig met dat oldtimer rijden. En ik moet zeggen, ik zag er net met één ooghoek weer langs je heen, zag ik Mongolië. Dat zijn zulke schitterende landen. Ik hou van de natuur ook. Maar ja, een woestijn vind ik ook mooi. En van de stad kan ik ook genieten. Van de kunstwerken die er zijn. En wat wij dus ook hebben, zelfs hier in Harlingen, kan ik met plezier en met verbazing door die straatjes en die steegjes lopen. Het hoeft niet altijd veel geld te kosten of te hebben, of luxe. Het interesseert me totaal niet. Nee, ik loop altijd zo. Ik heb geen eens een winterjas, ik heb het ook nooit koud en heerlijk. Klaar, niet zeuren, lekker bezig zijn. Ja.